Wat ga je met dit eiland? Ja, het is de tweede keer dat ik op Helgoland ben en ik ging graag vanzelf naar Helgoland omdat het hart is, het middelpunt eigenlijk van het oude Friesland. En dat je het een beetje Fries westen vanzelfs. Ik vind het altijd wel heel bijzonder om hier te wezen. Die mooie twaagheid van aan de ene kant de Duinen-eiland, aan de andere kant die hege rotsen. Het is het oudste stukje Friesland, loon vanzelf 200 miljoen jaar oud. Dat zou wat binnen die rotsen en daar kan Gasterland net rond komen vanzelf. De taal en cultuur van dit eiland, dat rint op een eind. De taal in elk geval. Ja, omdat het zo met één dwarpje is wat hier luidt op dit eiland. Een heel iets mini-taaltje is. En ja, de hele Lietse taal hebben het oerlijk in Europa, hoe ze dreig. En het bloot vanzelfspietig dat die talen verdwijnen. Maar ik denk dat er net vol verwin is. En dat je blied wezen mooi en bewonder je mooi dat men zoveel eeuwen lang hier een eigen vorm van Fries gehouden heeft. En het Fries bloot dacht ik wil in een naam die oorlog op Helgoland vinden. En vanzelf de traditie van het heiligdom van de Friezen. Ik neem het wel eens de eiersrok van de Friezen. De Aboriginals in Australië. Daar is ik in de woestijn daar en dan heb je in het midden daarvan die grote rede rots. En daar gaan de Aboriginals heen, want dat is het heilige plak. Nou zou dit een woestijn van water. En midden in die woestijn van water heb ik die heilige rots. Dus het is de eiersrots van de Friezen. En de Helgolanders vertelden mij ik dat ze dreig hebben en net weten wat ze matten. Dan gaan ze naar die rotsen en dan klampen ze haar aan die rots vast en dan krijgen ze kracht om weer verder te gaan. Om eigenlijk als een soort van diepe energie vanuit de aarde. Hè? En ik denk dat ook belangrijk het Helgoland ik voor de Friezen van het naaichristelijke tijdrek een mooi plak is om heen te gaan. En ga je vanuit de kerk, vanuit de Roomse kerk nog wat met Helgoland? Helgoland is van de Roomse kerk wel wichtig, omdat zowel Willibrord als Lutger, dus twee van de groenlezers van de kerk in Friesland, op Helgoland west binnen. Men vreegt hem vanzelf al waarom moesten Lutger en Willibrord kregen naar dit eiland. Want er is haast van geen plak bekend dat ze daar wienen, alleen nog hier bij ze west. Nou, dat komt omdat hier een hele wichtige god van de Friezen vereren was. En dat wie Fozite. En Fozite, dat is de god van het rucht, van de ruchtspraak. Het eiland ligt uit het noorden, precies op het noorden. Daarom denken sommige mensen dat het Atlantis hier vroeger een klein had. En van de Friezen is altijd heel wichtig geweest het rucht. Ze waren een vrij volk, maar het rucht verboen haar maalkoor. En daarom gingen die twee evangelieprekers naar dit plak daar. En die god van het rucht, die hier zien een tempel op dit eiland. Dus daarom is dit het plak waar de Friezen en de Krinetrai hier bij elkaar komen om elkaar weer te moetsen. Erich Noemelkruis en Eva Waltemat hebben haar leven lang op Helgoland wennen. Ze praten nog het Halloender met elkaar. Het Friesk zat het er praatwet. En je had vrede schitselen wennen. En als je van een oudbul, zoals het jongs, dan ben je oud. Ik was schitselen. En wat hast du dir morget? Nee, Hoja is opgenomen. Hast du hier ook nog schokkeld? Nee, hier als we nog ook zo van de kurve, daar bitten bij de Leute. Ach ja, daar hebben we kluppen. Ja. In 1830 komen de eerste toeristen naar Helgoland. Het wordt uiteindelijk een populaire vakantiebestemming. Helgoland ist 1890 deutsch geworden, vorher war es englisch. Und Kaiser Wilhelm wollte die Elbmündung schützen, weil er da den Kaiser Wilhelm, jetzt Nordostseekanal, gebaut hat. Für ihn war wichtig, Helgoland als Schutz vor der Elbmündung vor feindlichen Mächten. Und da haben sie 1890 Helgoland übernommen, eingetauscht gegen Handelsrechte auf der Insel Sansibar. Ich bin hier geboren
und habe hier gelebt, ausschließlich der Zeit, wo Helgoland bombardiert worden ist. Nach dem Krieg von 1945 bis 1952 waren wir nicht auf der Insel. Da war die Insel gesperrt, weil sie total zerbombt war. Aber ich habe hier mit meinem Vater Hummer gefischt in der Zeit. Das Dritte Reich, die Nazis an die Regierung kamen, da ist Helgoland wieder als Festung aufgebaut worden. Und da wollten sie ja den größten deutschen eisfreien Kriegshafen machen. Und da ist der U-Bootsbunker gebaut worden. Aber Helgoland war auch schon Festung im Ersten Weltkrieg. Und da sind im Zweiten Weltkrieg zum Zweiten Weltkrieg sind nur die Befestigungen wieder reaktiviert worden. Ich bin 1939 hier auf Helgoland geboren und musste die ganze Zeit den Krieg hier miterleben und musste auch als kleines Kind immer mit in den Bunker. Und die Erinnerung, die ich daran habe, ist, dass wir auf die Bänke steigen mussten und dann wurden die Kranken da durchgetragen. Ne? Also das erinnere ich. Ich war 5 Jahre damals. Das war der letzte Angriff. Ja, ne? ja.